Harriemsnijder, klinkdicht. Wie wandelt gins in stijf en haveloos gewaad, met een verwilderd, strak en opgetogen wezen? Hij meet zijn treden af. In het mijmerend gelaat is een verstrooiing die elk zichtbaar is te lezen. Hij slaat, al stappende met hand en hoofd de maat, treedt mompelend achteruit, alsof hem iets doet vrezen. Hij bijt zijn nagels, schudt zijn oren, peinst en staat met een beweegloos oog dat luchtwaarts schijnt gerezen. Daar stapt hij weder voor. Maar hou, zie toe, een paal, hij loopt er tegen, paf, o arme harsenschaal, hoe nu? Hij licht een hoed en vraagt beleefd verschoning. Het is wis een zot, ontsnapt uit een besloten woning. Of een wanhopig mens, die wat hij doet niet weet. Nee, geen van beiden is het. Het is een verrukt poëet.